Ik ben Joost. Ik ben Nederlands. But I was born and raised in England. Ik kan wel Brits worden, maar dan raak ik mijn Nederlandse nationaliteit kwijt. Dat wil ik niet. Ik heb heel lang met mijn Britse man samengewoond. Hij is nu overleden. Daarom kan ik geen dubbele nationaliteit krijgen. Ik ben alleenstaand, dus als ik mijn Nederlanderschap niet kwijt wil, kan ik geen Brit worden. Ik heb twee jonge kinderen, maar ik ben op dit moment gescheiden van mijn Britse partner. Ik ben heel erg bezorgd dat met mijn huidige enkel Nederlandse nationaliteit ik niet in Engeland kan blijven. En daardoor niet bij mijn kinderen zou kunnen blijven en ze kunnen zien opgroeien. Daar ik weduwe ben, beschouwt de Nederlandse wet mijn huwelijk als ontbonden. Dat vind ik pijnlijk. Why do I have to choose whether I can be British or Dutch when I'm both? Ik heb mijn hele leven in Engeland gewoond, maar als ik wil naar de universiteit, moet ik foreigner fees betalen. Dat kan niemand doen. I want to be able to have the choice to study in the Netherlands. I've lived in England my whole life. I've gone to school in England. All my friends are in England. I play rugby at a club. Maar ik voel me altijd Nederlands, omdat mijn vader is Nederlands, mijn moeder is Nederlands en dat is wie ik ben. Nederlanderschap is heel belangrijk voor mij, het is mijn geboorterecht. Ik vind het ook discrimineren dat ik als alleenstaande mijn Nederlanderschap kwijtraak, terwijl iemand die getrouwd is en hier woont, dat gewoon kan houden. Dat vind ik niet kloppen.